We gaan zuurvlees maken. Zuurvlees, of zoals de Limburgers zeggen, zuurvlees. En ik ga dat maken van sucadelappen. Je kan het ook maken van runder, riplappen. Ik vind sucade net wat lekkerder. En voordat je met dat vlees begint, is het belangrijk dat dat vlees op kamertemperatuur is. En dat het goed droog is. Dus je dept het even met een keukenpapiertje mooi droog. Om te beginnen, als het vlees niet op kamertemperatuur is. Als het te koud is, dan bakt het niet mooi bruin aan. En hetzelfde geldt voor te veel vocht. Dat vocht dat komt dan in je bakvocht terecht. En dan wordt het één grote prut. En dan gaat het vlees eerder koken dan dat het gaat bakken. En we willen dat het eerst gaat bakken. Dat het een mooie bruine, diepbruine kleur krijgt. Want dat is ook smaak. In die sucade zit een zeen, hier in het midden. Die hoef je er niet uit te halen. Want doordat we zuurvlees gaan stoven, urenlang, wel 8 uur... gaat die zeen die gaat heel mooi geleren. Dat wordt heel zacht en mals. En ik gooi daar een flinke scheut arachideolie in. Olie met weinig smaak en geur. Dan laat het flink heet worden, zodat dat vlees echt lekker gaat bakken. Kijk, dit willen we hebben. Deze mooie bruine kleur willen we rondom op dat vlees hebben. Oké. Uien, heel veel uien. In dezelfde pan, hoef je helemaal niet schoon te maken, waar we het vlees in hebben gebakken. Ik doe er nog een klein beetje olie bij. Gaan we nu de uien bakken. En ik zeg dezelfde pan omdat de smaken komen toch allemaal bij elkaar. En aan de bodem van die pan zitten nu allemaal aanbaksels die je ook graag mee wil nemen in je gerecht. Want die hebben heel veel smaak. Dus dat gaan we dadelijk een beetje van de bodem van de pan losschrapen. Oké. Uien. Rustig laten bakken. Ik heb hier jeneverbessen, 10 stuks. 15 peperkorreltjes. En 5 kruidnagels. En die gaan we heel eventjes in een pan droog een beetje roosteren. Dat de smaak goed loskomt. Maar eerst gaan we ze even in de vijzel een beetje kneuzen. Zo, dat is genoeg. Hoeft niks bij verder, geen olie of zo. Heel rustig vuurtje. En dan komt dadelijk die geur van die kruiden mooi los. Ondertussen heb ik hier 2 teentjes knoflook. Zie je niet in veel zuurvleesrecepten dat ze knoflook erbij doen, maar ik kan eigenlijk nauwelijks een gerecht verzinnen waarbij ik knoflook niet lekker vind. Dus ook bij zuurvlees doe ik het gewoon. Nou, die kruiden heb ik licht geroosterd in dit pannetje. Dat is goed zo. Deze uien die worden mooi bruin. Bruin, niet zwart, hè. Dat is een verschil. Bruin willen we. En dat, daar moet je gewoon even geduld mee hebben. Ik zal hem wat zachter zetten. Ondertussen kunnen we aan de gang met wat eigenlijk de smaak aan het gerecht gaat geven. Nou, zuurvlees ontstaat door natuurlijk ook zuur toe te voegen. Dit is een Italiaanse wijnazijn. Eigenlijk elke witte azijn is goed, maar je hebt betere en minder goede azijn. 150 milliliter, denk ik zo'n beetje. Maar dit is allemaal een kwestie van proeven, proeven, proeven en nog eens een keer proeven. Wijn, azijn. Dan hebben we hier appelstroop, Limburgse appelstroop. Maar ik geloof niet dat er de doodstraf op staat als je andere appelstroop zou pakken. Dit doe ik ongeveer in verhouding 4 lepels, 4 eetlepels. En zo, dan roer je daar doorheen. Ik maak dat een beetje warm. Omdat je als je van die ijskoude klets bij je vlees gooit, dan zeggen ze, dan schrikt het vlees. En je wil niet dat het vlees schrikt, want dan trekt het samen. Ik weet niet wat daarvan waar is, maar ik voeg altijd warm vocht bij dit soort dingen. Want ik wil het vlees niet laten schrikken. Iedere kok heeft zo zijn eigen kleine toevoeging als het om zuurvlees gaat. De een gooit er oud bruin bier bij, de ander rode wijn. Ik zweer bij rode port. En dat doe ik een beetje op gevoel. Nou. En eigenlijk is het enige
De enige manier om te zien of je zuurvlees lekker wordt, is gewoon door te proeven. Je moet gewoon proeven. En het gaat bij zuurvlees om de perfecte balans tussen zuur en zoet. Het heet weliswaar zuurvlees, maar het zou eigenlijk zoetzuurvlees moeten heten. Want dat is wat het is. Het is zalig, zoet, zuur van smaak. En dat ontstaat door appelstroop en zuur en die port. Die appelstroop die heet overigens niet voor niks. Staat erop Rinse appelstroop. En dat is een heel oud Nederlands woord. Rinse komt van Rijns. Rijnse wijnen. Wijnen uit het Rijnland in Duitsland. Die hadden een hele frisse zuurheid. En diezelfde frisse zuurheid zit aan die stroop. En dat is mede de essentie van zuurvlees. Dus als je zuurvlees wilt maken zonder appelstroop, dat mag best. Maar noem het dan maar je eigen stoofprutje, hoe je wilt. Maar het is geen zuurvlees. Er hoort appelstroop in. Daar ben ik heel streng in. Ja? Nou, proeven, zei ik. Dat is wat je moet doen. Nou, het zuur overheerst nu nog heel erg. Het is nog echt scherp zuur. Maar als dit dadelijk 8 uur lang met die ui en dat vlees heeft gestoofd, dan is dat scherper er vanaf en dan is het een hele lekkere, intense, zoetzure smaak. Dit komt wel goed. 40 jaar lang heb ik, net als mijn moeder en net als haar moeder, die kruiden, die jeneverbessen, die kruidnagels, die peperkorreltjes bij dat vlees in die grote pan gegooid. En dan stond je, als je klaar was, 1 voor 1 weer die peperkorreltjes eruit te scheppen. En dat kruidnageltje. En dan zei mijn moeder, als we aan tafel gingen, zei ze altijd: jongens, kijk goed uit, want er kent nog een kroetnegeltje in zitten. Het heeft lang geduurd, maar uiteindelijk ben ik dan toch tot het inzicht gekomen dat het iets simpeler kan met gewoon, ja, je hebt allerlei oplossingen, maar ik heb hier gewoon een dingetje, hoe heet zo'n ding? Een gaasje. En dan leg ik een touwtje omheen. En dat bind ik dicht. En dan hoef ik het er maar erbij te gooien en straks eruit te vissen. Oh. En dan komt het ook goed. En dan bespaar me dat toch weer een minuut of 10 gedonder. Nou, die uien zijn goed. Mooi bruin overal. Mijn spulletje is klaar. Gooi het allemaal even bij elkaar. Vlees erbij. En dan gooien we het zo over in de grote pan. Een belangrijk ingrediënt van elke stoofpot, ook van zuurvlees, is laurier. Ik heb hier verse laurier. Kneus je een beetje en dan gaat die bij het vlees. De knoflook heb ik er ook al bij gedaan. Zuurvlees is een stoofgerecht. Je gaat dat vlees stoven. Dat betekent heel langzaam laten garen op een relatief lage temperatuur. En het beste is zo rond de 80 graden, hè, dat het kookvocht ongeveer 80 graden is. Dat doen we in de oven. Dat is echt het makkelijkst, want dan heb je er het minst omkijken naar. Ik begin met een ovenstand op 120 graden. En als ik deze pan dan inzet, zal dat vocht ongeveer 80 graden blijven. Dat kun je controleren met een vleesthermometer die we dadelijk gaan gebruiken. Heel belangrijk is dat het vlees helemaal onder het vocht staat. En nu heb je, wat je hier ziet, is de azijn, de stroop enzovoort. En ik gooi er wat warm water bij. Net zoveel totdat alle vlees net aan verdronken is. Zo ongeveer. En daarna, om helemaal te voorkomen dat dingen uitdrogen, pak ik een bakpapiertje. 2 in dit geval. Niet groot genoeg. En dat leg ik op dat vlees. Helemaal afdekken. Zodat alle vocht er mooi in blijft en het gerecht niet uitdroogt. Voilà. En nu heb je dus 8 uur de tijd om iets anders te gaan doen. Je ziet maar. Het is tijd voor een kleine check. Want we willen niet dat het zuurvlees gaat koken. Thermometer. In het vlees. En check, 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 check. Oh, stop, stop. Nou, dat gaat te hard. Het kookt niet, dat is prima. Maar de oventemperatuur moet een beetje terug. Want we zitten eerder tegen de 90 graden. Zo. Dat gaan we een klein beetje zo. Je kan eigenlijk 3 dingen doen. Wat ik zelf echt heel lekker vind is het vocht van het zuurvlees afgieten en dat heel ver inkoken, zodat het bijna stroop wordt. Nadeel is dat je dan weinig saus overhoudt, maar je hebt er wel een intense smaak van.
De tweede manier om dat te binden is met een beurre manier. Dan neem je gelijke delen bloem, een roomboter, kneed je en dat gooi je zo balletjesgewijs erin. Dan krijg je een mooie binding. En wat natuurlijk heel veel wordt gedaan, wat iedereen roept die ooit van zuurvlees heeft gehoord, is peperkoek. Ja, peperkoek geeft smaak, maar geeft vooral ook binding. Peperkoek heeft dus ook smaak en daar moet je het niet overdrijven, want anders heb je straks een pan peperkoek in plaats van een pan zuurvlees. Dan zie je wat er gebeurd is na die 8 uur stoven. Kijk, die brokken vlees die we hadden om te beginnen, dat is helemaal uit elkaar gevallen, zie je? Dit is wat klassiek draadjesvlees doet, hè? Uiteenvallen. Dat wil je. Zuurvlees is van paardenvlees origineel, zeggen de mensen die denken het te weten. Is niet waar. Een periode in de geschiedenis, zo ruwweg tussen 1850 en 1930, werd het wel van paardenvlees gegeten. Maar voor die tijd aten wij geen paardenvlees. En sinds de Tweede Wereldoorlog eten wij ook geen paardenvlees meer. Maak je zuurvlees gewoon lekker van rundervlees. Niks aan de hand. Sucadelappen, runderriplappen, prima. De Duitsers die hebben een gerecht dat heet sauerbraten. Dat is zo oud als de Romeinen. Zuurvlees is van oorsprong gewoon het zusje van sauerbraten. Het is eigenlijk het aan lager wal geraakte zusje van sauerbraten. Want die Duitsers eten nog steeds sauerbraten met Kerstmis. En dan komt er een mooi gebraad op tafel met aardappelen. En zuurvlees is geen gerecht dat je in Limburg met Kerstmis op tafel zou zetten. Dat doet niemand. Het is gewoon een frietentgerecht geworden. Een kwak zuurvlees op je patatten met een klodder mayonaise erbovenop. Lekker. En als het Kerstmis is, dan eten we iets heel chics. Dan eten we namelijk konijn in het zuur. Dat eet ik al zolang als ik leef. En konijn in het zuur, wat is dat? Dat is zuurvlees, maar dan van konijn. Zuurvlees. Ik zou er nou het liefst een patatje bij eten. Maar zo lust ik het ook best, hoor. Niet omdat ik het zelf gemaakt heb, hè, maar zuurvlees is mogelijk, en misschien zelfs waarschijnlijk, toch wel het allerlekkerste wat er bestaat. En dan heb ik het niet over zomaar welk zuurvlees, maar mijn zuurvlees, uiteraard. Smakelijk.